Ik ben Loïc en ik ben zot van lokale producten. Ik ga op zoek naar top ingrediënten bij straffe producenten van bij ons. Fabian. Goedemorgen. Dag Loïc. Alles goed? Ja, met jou. Zeg, ik zie hier twee rare dingen. Eén daarvan is zo van dat bruin en daarboven nog iets zwart. Maar zit daar nu effectief paardenmest in? Ja, zeker. Er zit hier zeker paardenmest in. Maar het zit er eigenlijk ook kippenmest in. En stro en heel veel water. Want waar zijn die champignons nu? De champignons die zijn er nog niet. De compost is wel al klaargemaakt met het broed. Dat zijn eigenlijk de zaadjes eigenlijk van de champignon. En dat wordt hier ingemengeld eigenlijk. Ja. Dus hierin zitten eigenlijk al champignons? Dat is het begin. Het begin. Van alles. Die zijn echt zo mini. We zijn hier nu in de eerste vlucht. De champignons, dat zijn expelde kopjes. Hele kleine champignonnetjes. Kom eens zien, dat zijn mega veel van die draadjes. Dat zijn allemaal schimmeldraden. Door een temperatuurswissel krijg je de knoppen van de champignon. Een champignon verdubbelt op 24 uur. Dus binnen 3 dagen gaat dat hier in volle vlucht zijn, dat we noemen. Dus waar dat boomvol gaat staan met champignons. En dan gaan we beginnen plukken en dan halen we de kilo's eruit. Amai, dat waren nog zo'n kleintjes. Ja, dus hier staat hij dus in volle vlucht. We zijn hier allemaal aan het plukken. Nathalie is ook aan het plukken, mijn vrouw. Mag ik eens eentje proberen? Absoluut. Dan deze hier. Gewoon draaien? Ja. Zo. Voilà. En dan niet te hard duwen en met een mesje. Eens dat allemaal weg is, wordt er dan gewoon nieuwe broed ingepompt of hoe gebeurt dat? Dus dan wordt er in principe nieuwe compost ingevuld. Ja. Maar deze afgewerkte compost gaat dan eigenlijk naar de tuinaanleggers en is een hele goede bodemverbeteraar. Nathalie, dikke merci. Ik vond het super tof. Alsjeblieft, laat het smaken. Ik geef u een mesje terug. Dank u. En ik ga er iets lekkers mee maken. Super. Tot ziens.